Awo, welkom. Wat is het nummer? Shout out Ski Stewart, Alicia Skis. Zeg het mi crib, mi pro mecas. Pas op het ding. Ski unit. De ski up game. Gladder dan ijs. Ik hoor niks, ik hoor niks, ik hoor niks. Alleen spoes, deze beat back. Eerst kwamen ze met 2, nu komen ze met 3. Hey, kawaii. Hey, konda. Oh, orgulloso met jou, hè? Verdad mis. Ik vind mijn kamer top, hoor. Ik heb een fijn gevoel hierover, echt. Ik voel me gewoon rustig, relaxed, zonder stress. No, bro. Bom mesmo, daí eu vou camar chiquito. A vida boa assim, né? Ah, mijn ding chiquito. Alles wat ik in Nederland bij mij heb, is gewoon in deze kamer, in 12 vierkante meter. En nu het belangrijkste gedeelte van mijn huis. Kom maar. Dit is mijn keuken. Je weet, ik heb van alles hier. Ik heb mijn kasten. Hier zet ik mijn glazen neer. Hier heb ik choco pasta, een paar kruiden neer om een vlees of zo te zetten. Hey, friteuse. Dit helpt mij elke dag opnieuw. Wanneer ik laat van les kom. Kijk, een paar nuggets van de vriezer halen. Patat, gooi maar er binnen. Over 10 minuten is het klaar. Hey, je hebt mijn kamer gezien. En nu ook mijn keuken. Nee, het is tijd om dit... Kort, je moet dit gewoon stoppen, man. Je moet eruit. Kom op, hey, laten we naar buiten gaan. Hey, prima hoor, doei. Dag. Was fijn hoor. Ja, andere keertje afspraak wel maken hoor. Doei. Ja, dada. Oh, ayo, payo, ayo.